Nou, lieve vrienden, dit kleurtje wou ik jullie niet ontnemen. Hoe mooi is dit? Geweldig, hè? Tulpen. Oh, we komen nog veel meer tegen. Oh, ik hoor net van Mary. Van, we komen er nog veel meer tegen, of niet dan? Ja. Ja. En dus. Allerlei kleuren. Allerlei kleuren van de regenboog. Dat bijzonder mooi. Ja, ja. En dat is de duinen. En ze zijn aan het sproeien. Ja, dan komen we op de terugweg langs. Oh, dan komen we op de terugweg langs. Zo dan. Nou, dan weten jullie dat alvast. Dat we, ja. Au, dat was een bord. Dat deed ik me even zeer aan. Maakt niet uit. En ik hoor de sirene in de verte. Maar oké, jullie zien straks een meer onderweg. Dus ik zou zeggen tot later. Ja, ja. Ook tulpen. Zo te zien wel, hè? Ja, verderop kun je er heel goed bij. Oh, verderop kunnen we er heel goed bij, wordt er gezegd. Nou ja, dan gaan we zo meteen verderop. Maar ik vind het zo bijzonder mooi, al die kleurtjes. Dat, ja, ik word ergens gebracht waar ik nog nooit van mijn leven ben geweest. En dan woon je in Den Helder, vlakbij Julianendorp. En ik ben hier dit stukje nog nooit van mijn leven geweest. Nee, kun je nagaan. Hoe erg is dat? Ben ik nog een Heldenaars ook.
lieve vrienden, we staan hier voor het bord van de grote keten. En dat was nog altijd mijn wens geweest om hier naartoe terug te keren. Maar ik wist dus 1, 2, 3 niet of mijn scootmobiel dat zou beredden. Nou, inderdaad, hij doet het prima en ik heb nog geen streepje leeg hoor. Nee. En hier op het strand heen op Paviljoen. En daar kreeg ik van mijn vader vroeger mijn eerste flesje bier. Bruin bier, oud bruin. Dat donkere. Dat moest ik opdrinken van hem, omdat ik bloedarmoede had. Dat is goed tegen de bloedarmoede. Dus ja, dan weten jullie dat. Maar grote keten in ieder geval. Daar zijn we nu aanbeland. Ik moet even de batterij van mijn GoPro verwisselen. Dus dat gaan we ook eventjes hier doen. Even in de ruimte staan. En dan ga ik daar even mee aan de gang. Want die is leeg. Dus ik zou zeggen, lieve vrienden, geniet verder van de rit.